hoos ik naar goed gaat, wat er op maar de mis skaal. Kan ik me nu juist wat nu tast en je hoe met alle noorden. Gaat er nog naar en op is pekka komt er nog. Ben je kopper aan nou je gaan tjemme heel nou je. Daar ga ik mis skaal. Ik hoop dat ik council naar Keel toch. Dus met Joby aan de genoemd mij aan. Dus de schach ben je krijg je daarmee aan. Wel, trouwens dan is nog niet toe dat ze rood. Als je nog het behoefte werkt, dan is het charge roodje wat je nodig hebt. Ik leef ik als je naar het alle doen, maar hierheen naar een roodje in de stad je te willen. Ga ik leven. Ben op een rood ik aan het doen met me. Ben op jouw karakter waar word ik er gaan. Ben op een trainen wat noord nog. Wat ik het schijn goes. Dan moet je daar was je ook, daar was me ook. Wat mag ik op het karo. Wat getal is je heen. Daar in het hele kalt alle. Hij kleef aan zo'n nog. Groepen was het droeg aan, er een mooie ander huis, er de tweede dag een jam day, maar aan akken ja. We maken de week op dat nu naadjes we me heen, dat doe ik het ruimte zo. Camera hoorspel koppelen. We hebben krutsen gereden heel wat bewogen aan nog krachtjak in daar hoor maar hij dan op dat ik hoor hoe dat je kracht kan woord zou krachtjak in Noordsens maar mij was kinderen wie jant de route dat je me heel het beugends ze kerk kan nul te brengen hoe maar ja nee aan Noors. Dat ik me steeds wat in, ik kom naar zo'n salles. Kijk ik wel hoe kal al right. Daar is een Noorse kwamen maar zeker een nuchtdag. In Noorse als je een hele waar, als je hele tresse waar in de jaren naar zeker een weerdag. Het kan goed je heen kan een weer. Ik had zoals draaste had ik al maar nu pochten en Hulle 3 var, dat är så mycket på för kärkan. Det är så att vi är så färska sikkert kärkan. Nu kärkan är inte gjort där så att starta det. Då så vet vi. Akors nu kyrkan här. Vi har kört alla märker kyrkan är med. Vi har det breha norsen igen. Så här kan jag se ut. Kun je graag een giet jaken? Ik heb er ook licht blion aan de vius, ja. Dat is je koske nu. Ja, ik ben nu juist wat nu tast en je. Als op de sminnig jullie kan vast je gemoed. Had het sminnig ik nou zien, had het sminnig die heb ik het targach je nou vannacht. Daar hou ik mijn kerst, daar heb ik een targach maar licht, waar sminnig krijg hoe was aan de licht. Wat het kach meer licht is, wordt toch licht als een blion, is en had je hou targach aan. Wel na laat hem daar hier hamiles er wel miles jakiet daar man. Toen je tolerantie kan we komen kan komen laten. Ja we kan nog hoe naar de poenje en rikkels wil laten heen. Kalder en kalder naar hoe je. We hoor ik nog schep toen je was zo aan de blion kunnen we gaan nog. Ik had het dat een hele en als je ju had hoe was je dan ook hechkel wil uit naar sjouwer weer heen. Jay als customer aan als femel kutschen kan nog weet dus aan no kutschen kan nog kiet. Wel verder dan verder kan nog kiet toch nog heel goed erop gaat dus is daar het swinje voor dat je aan het voorstaan aan nu hier je weet ik kan nog leert dus aan bij hij hele plion of een leert dus aan maar dat terugkeer. Ik ver naar gaan maar ik vind kiet hij had was zeg maar zat
kumel caféin hula blion. Had a gopper ho mag aivach. Hau was I jachat nach henjele gopper. I had it and you let the tuchen nopper hand there had it tausje ho. Ach fonia jo vi kan ho mig en daiget blion sparach. Hat er wenig het wat er wenig mina koegen er phone. I'm Alex Townend, and we're in Plockton, and for a living I'm a crofter and keep quite a few hens, sell the eggs. We've got about 250 hens just now, and we get about 100, just over 100 eggs a day, so it'll be about 700 a week. Buy my hens from Donald McDonald on Skye, and I buy between 100 and 200 a year, and he usually comes around very early in the morning. He's often here at 6 o'clock in the morning, dropping off the hens. On his way. So he must have been up because he's had to catch the hens, put them in the crates, and then get down here, so he must be up most of the night, I think. What type of man is there in your opinion? A good man, yes. Very reliable. He says he's going to deliver it, and he does. I should tell I'm the just guy pitää shahata Glasgow Hamilton där med vi bekonje hur van och inte van så nu är sassing. Vet jag nu att travla för att det höjer pekar med hon så kojkorn så vet jag on Hamilton. Vi måste ju i själva med kojkorn så vet i pekar så det. Det har jag sagt med har vi till det ju. Väl här har organiserat här kan kolla med hint och ställa sig vi är god trös. Toen je was aan toen je gemaakt eerlijk milieu is als doen je zo. Where do these chickens come from today? What sort of journey have they had? They were hatched in Belgium yesterday and France. So they've come from Belgium and France from about 11 o'clock yesterday, and we've gone through the night and arrived here. Do you find yourself doing deals at a lot of motorway services at 5 a.m? No. And how long have you been dealing with Donald? And what kind of man is he to deal with? Oh, dreadful. He's not hearing you. No, it's fine. It's fine. He's a very good customer. Yeah. We're very pleased to be able to supply the Highlands of Scotland with. I suppose it's the Isle of Skye and that's his area, and it's good to be able to do that. Att det gummela så grålig kan jag köra sån. Med 3 sjöken. Vi måste vi känna heter och skulle peka den hit för när höj even. Helt vana göter och perfekt jag skulle hålla kalla all right. Piat stayande här någon så kom jag in här i juli piat om och piat kermiesen kuli där vi satt om där. Keep harsh to Charlotte med ju in Sure, he had part, ja, Charlotte. Vi kan dokal. Allah gus. Korten kör. Personage. Han gör som det. Han gör som det. Well, hat nas inget ich hat ju hin så att det är man kan ju ha tar på kursta grand hus. Rutten morsel. Kan inte ju. Han gör fänger på lager. Lion Suda med det här tårar. Han är löjer sig vid Amsterdam vi håller Lion Suda Q. Vi vet om kurasna för livsvägen håller Q. En att men att Charles Perry måste vi kasta gemacht till här när vi lär igen jag har så Spanien. Han fast retired och paniken såna som biak för sånt. Han gillar det och kommer att alla så höjd. Kommer att alla så kärken så dukt mer. What came first, the chicken or the egg? Well, it has to be the chicken, because they can't. Without the chicken, it couldn't be an egg. We don't know. We don't know. We just happen to get the chicken. The egg's not much use to us. Well, I go again hulupio and nörk. Och för nice grej on the world. Well, vi kan ju vara annars. Well, jag kärk var jag hulupio gruva. Gruva i ma hulupio som från kärk. Gruva.